Ging er wel eens iets mis tijdens de opnames? We zetten koers richting deskundigen. Kom maar op. Kunnen we starten? Ja hoor. Is. Nee. Nee. Ja, daar klopt geen hol van natuurlijk, hè. Je mag even blijven staan. De Zeelandbrug maakt zo de brug. Nee, verkeerd. Noord-Beverland. Ho. Eerst 5 passen. Ja, daar klopt geen hol van natuurlijk, hè. Ik weet hoe die komt. Hartstikke goed, maar we gaan hem nog een keertje doen. Ja. Hartstikke goed, maar het is te lang. Heel goed, hartstikke goed. Doen we nog even één keertje voor de zekerheid. Nou ja, zie je, het loopt alweer vast, maar... Het is jammer hè, dat hij net even blijft haken. Ja. Shit. Even recht. Kijk naar je vrouw, niet naar je vrouw kijken. Het was er. Hoe Zeeuws wil je het eigenlijk hebben? Belevenis. Misschien een beetje stotter. Ik vind hem niet mooi. Met dank aan God. En ik hoor dat heel erg. Hoor je dit niet? Nee. Oké. Dat is mooi. Even wachten hoor. Toevoegen aan de database. Je mag zo verder lopen.